Hoofdklassers Flevoboys in het rood-wit tegenover in het blauw SV Urk. De twee buurmannen dus tegenover elkaar in de hoofdklasse. Eerste kans hier van Flevoboys, Jume Ramos. Hij schiet over de bal heen. Geen succes dus voor hem. Urkers dan. De ploeg met kampioensaspiraties. William de Boer. Hij mist. In vrede speelde hij nog even voor Flevoboys, maar mist nu dus voor SV Urk. De thuisploeg dan. Rorijen. Rijden met de voorzet. En de spits, Jume Ramos, met de 1 tegen 0 in Emmeloord. Op aangeven van Timo Rorijen, die voor het duel een feestje vierde. Omdat hij 250 duels achter de rug heeft in het eerste van Flevoboys. Weer Flevoboys. En weer Ramos. Maar nu geen feestje voor hem. Bas Bakker. Rijden. En weer dicht bij een treffer voor de Emmeloorders. SV Urk dan. Klaas Romkes. Rietelt Nentjes. En geen gevaar voor Flevoboys. Gaan we naar de tweede helft in Emmeloord. Met direct SV Urk. Ze moesten ook wel om in de titelrace te blijven in de hoofdklasse. Rikkeltjan Brands. En daar, bijna Romkes, maar net niet. Brands. Lucas Graal. Maar het lukt de SV Urk nog niet. Rorijen dan. Een duel hier met Lucas Tol. Rorijen blijft in balbezit. En daar is invaller Robin Zuidema. En de 2-0. Zuidema stond nog maar net in het veld. En dan direct scoren. Ja, dat is lekker. En het feestje wordt gevierd hoor in Emmeloord. Burgers dan. Met Lucas Nagel. Nog niet weg voor de Emmeloorders. Jelle de Boer. En daar is hij dan, de aansluitingstreffer. Op Pieter Brands. De 2 tegen 1. Ja, zou het dan nog kunnen voor de Urkers? Want om in de titelrace te blijven in hoofdklasse B, moest er vanmiddag echt wel worden gewonnen. Dan gebeurt er iets hier buiten beeld. De scheidsrechter ziet het hier gebeuren. Robin Zuidema van Flevoboys zou daar een klap hebben uitgedeeld. Nog wat duw- en trekwerk. En de rode kaart voor Zuidema. Die kan vertrekken. Net in het veld. Scoren. En met rood direct weer af. Flevoboys is verder met 10 man. Urk drong nog wel aan. Maar het lukte niet. Flevoboys won de derby in de hoofdklasse B. Met 2-1 van buurman SV Urk.